Hey mensen, toffe vet dat jullie kijken naar een gloednieuwe aflevering van Hardcore Survival. Jongens, zoals je al ziet, ik heb superveel gedaan tijdens mijn livestream. Ik ben er hartstikke blij mee dat wij superveel, maar ook echt superveel ruimte hierachter nu hebben. Wat wij in deze aflevering gaan doen, het is eigenlijk best wel heel erg duidelijk en best wel heel erg makkelijk. Ik ga... Hallo, kan je stoppen met geluid maken, Enderman? Ik heb je gekilled en nog steeds maak je echt super kut geluid. Oké, dankjewel. Wij gaan hier een portal maken. En dan wil ik mijn oude portals wil ik kapot maken, zodat ik, gewoon hier, als ik weer terug in de portal ga, kom ik hier uit. Lijkt me best wel heel erg logisch, want anders werkt het echt super raar. Ik ga dus mijn oude portal ga ik even destroyen nu. Dan gaan we daar een portal neerzetten en dan gaan we naar de Nether. En dan in de Nether ga ik een hele kleine basis maken, zodat wij in ieder geval veilig zijn in de Nether. En ik weet ook niet waar ik uitkom. Misschien kom ik op hetzelfde punt uit, misschien ook niet. We zullen het allemaal wel meemaken. We gaan het allemaal wel zien. Ik ben zelf heel erg benieuwd. Dus wij gaan nu even naar mijn Netherbase. En hier hebben we gewoon één firework voor nodig. Meer hoeven we ook niet te gaan gebruiken. Verspilling. We hebben 39 tier 3 rockets. Dus dat is best wel heel erg veel. Daar ben ik ook super blij mee. En wij moeten hier naar beneden. En dat was een hele slechte landing. Maar dat maakt niet uit. Kijk. Oh. Daar zit een skeleton. Wacht, komt hij, hè? Woep. Yo, what up, dude? Oh, de epische quick kill. Hartstikke mooi. Kijk, deze willen we even gaan weghalen, want anders spawnen we hier. En ik wil natuurlijk hier niet meer naartoe gaan. Want ik wil gewoon bij mijn huis wil ik een nether portal. En het staat nu ook daarachter. Dus elke keer als wij terug naar ons base gaan, dan hoor je de hele tijd dat geluid niet. Gelukkig, omdat het heel erg ver achter is. En dat is ook de reden waarom ik hier mijn nether portal heb neergezet. Voor de eerste keer, omdat het anders echt super na geluid geeft. Gewoon de hele tijd. En dat is heel erg irritant. Hartstikke mooi. Ik heb genoeg. Ik ga eigenlijk kijken. Ik weet niet zeker of ik met één firework ook helemaal terug kan naar mijn eigen huis. Ik denk het wel, maar dan moet ik me de zijkant moet ik gaan... Ik kan denk ik gewoon overheen, of niet? Come on. Oh, perfect. Dus je kan er ook gewoon met eentje terug. Is ook goed om te weten. En handig om te weten. Dus we hebben één flint momenteel nodig. Dus die ga ik even snel pakken. En we gaan natuurlijk ook even kijken of ik het water heb uitgezet. Ik heb het water niet uitgezet, want hier willen we natuurlijk eind van de aflevering nog... Even één keer alle monsters hier killen. Zodat wij natuurlijk gunpowder krijgen. En gunpowder hebben we natuurlijk nodig. Zou ik fijn zijn. Als het goed is, zit mijn flint hierin? Ik weet niet waar mijn flint is opgeslagen. Ik heb echt werkelijk geen flauw idee. Dus, kijk, hier. Het is best wel heel logisch. Oh, we hebben zelfs gewoon een flint en steel. Hartstikke mooi. Dan kunnen we deze gaan meenemen. Dan kunnen wij even kort de Nether gaan exploren. Kijken hoe dat daar allemaal in elkaar zit. En ik kan hier gewoon mijn enderpearl voor gebruiken. Ik weet dat het een beetje zonde is, maar enderpearls heb ik ook niet meer nodig. Ik wil voor wat gebruik je enderpearls als je toch kan vliegen, toch? Ik kan vliegen, dus waarom in godsnaam zal ik een enderpearl gebruiken? Alright. Dus ik wil daar in de muur wil ik een portal gaan maken. En... Oeh. Don't die. En ik wil nog niet focussen op mijn, mijn gold farm. Want uiteindelijk gaat dit natuurlijk allemaal dat ik pigments in mijn base krijg. Zodat ik die kan killen. Zodat wij gratis, zodat wij heel veel gold nuggets kunnen gaan verzamelen. Dat is eigenlijk mijn hele bedoeling hierachter dat ik dit ga doen. Maar voor eerst wil ik gewoon even een nether portal maken. Kijken waar ik uitkom. Kijken hoe het gaat. Ik heb niet genoeg obsidian. Dus wij gaan eerst obsidian halen. God damn it. Oké, dit is duidelijk. Heel erg duidelijk. Ik heb geen obsidian meer. Dus best wel heel erg naar. Ik ga even nu snel mijn waterbuckets erbij pakken. Want wat wij gaan doen. Wij gaan heel erg makkelijk. En ik ga jullie laten zien hoe makkelijk het is. Dat we het minder dan een minuutje kunnen vinden. Wij gaan even wat lava verzamelen. En hoe gaan we dat doen? Wij vliegen hier naartoe. Hoppakee. En wij gaan kijken op mijn minimap of wij iets roods vinden. Zo makkelijk is het. We hebben water mee. Dus we kunnen lava kunnen we gewoon doven. Tenminste, doven kunnen we veranderen naar obsidian. En als wij lava vinden, kunnen we daar gewoon één keer naartoe. En het is super makkelijk zo. Want je kan overal snel naartoe vliegen. Ik zie een klein beetje lava. Nou, dat zal niet veel zijn. En dat is denk ik, dat is maar één blok. En ik heb er minimaal twee nodig. En dus dat gaat hem denk ik niet worden. Want dat is hier beneden. Ja, dat is maar één. Ik heb echt een pool nodig. Een pool of een meertje van lava. Dat is wat ik zoek. En dat is wat ik nodig heb. Kijk, hier is er één. Hoppakee. Zonder mijn minimap te gebruiken heb ik hem gevonden. En... dat was heel erg gevaarlijk. Ik moet echt oppassen, man. Want zo'n foutje, zoals dat kan gewoon mijn eind zijn. Dan kan het gewoon over zijn met hardcore.
Heel erg gevaarlijk. Heel erg gevaarlijk. Oké, okay, we hebben hier 2 obsidiantjes nodig. Zo, die hebben wij nu mee. En dan ga ik aan jullie nu laten zien hoe chill het is om dus een achterkant te hebben van mijn huis. Hoppakee. Hier moeten we wel 2 vol gaan gebruiken. 2 rockets, dat is best wel logisch. En wij moeten... Waarom zie ik niks? Oké, wij moeten gewoon hier naartoe. Kijk, hierboven is het al. En dan kunnen we... Wait, is het hier? Nee, het is hier. Het is hier links. Ik dacht dat het daar rechts was, sorry. Kijk, dan kunnen we gewoon heel erg makkelijk nu gewoon hier naar beneden. Want zie je daar? Dat is gewoon mijn plekje daar beneden. Dus dat is super vet, vind ik. En dan kunnen wij gewoon rustig zonder dood te gaan. Dat is echt heel gevaarlijk om daar naar beneden te springen. Moet je niet doen, want als je te hard gaat, is het gewoon game over. Ben je gewoon dood. Dus is niet echt chill. We gooien hier 2 obsidiën in. En wij steken hem aan. En we kunnen nu door de nether heen, zoals je al ziet. Ik ga hier even een chest maken, zodat ik mijn spulletjes hier kan dummen die ik niet echt nodig heb. Want wat wij vooral moeten doen hier is... heel veel gaan uitgraven. En vooral heel veel gaan uitgraven. En kijken waar we komen. Want misschien komen we op dezelfde plek uit waar de nether portal al stond. En dat is inderdaad zo. Wij komen gewoon dezelfde plek waar de nether portal al stond. Daar komen wij uit. Dus wat wil ik hier gaan doen? En wat wil ik hier gaan maken? Nou, ik kan in ieder geval zeggen, ik wil alles op 1 niveau weer hebben. En dat is denk ik ook het beste. Ik weet nog steeds niet precies hoe ik die nether pigs moet gaan farmen. Maar ik wil alles op 1 niveau hebben. En dat zal allemaal dit niveau zijn. En kijk, hierachter wil ik dat ook. Ik wil gewoon 1 groot plateau hebben. Zodat ik daar een muur omheen kan bouwen. Zodat ik hier, in ieder geval in de nether, dat ik even veilig ben. Als ik mijn nether portal inga, in ieder geval. Zodat ik niet meteen word aangevallen of weet ik veel wat. Dat is denk ik het beste om te doen. En dan kunnen wij uiteindelijk later hier verder, ik denk hierboven vooral, een area gaan maken. Ik weet nog steeds niet hoe je dat wilt doen. En dat zal ik dus de volgende aflevering zal ik dat allemaal gaan opzoeken. En gaan checken hoe dat nou precies moet. Om een pigman farm te gaan maken. Want dat wordt heel erg vet. Want dat heb ik zelf ook nooit gedaan. Laat in de reacties achter of jullie het al hebben gedaan. Of jullie het nog nooit hebben gedaan. En je wilt het graag leren. Let me know. Ik gooi nu hier gewoon eigenlijk heel erg makkelijk overal netherrack. Echt gewoon overal. Zodat wij genoeg ruimte hebben om te gaan lopen. En een kleine base te gaan maken. Dan moeten we even terug die blokken gaan halen. Want ik denk dat ik hier ook gewoon bricks voor ga gebruiken. Ik denk dat dat het beste is. En kijk, we hebben er nu alweer superveel. Dus dan kunnen wij dit even 3 breed. En dan is dit lang genoeg en groot genoeg. Dan zijn we eigenlijk hier al klaar in de nether. Ik bedoel, meer hoeven we ook niet echt te doen. Ik hoef hier alleen maar een plateau te maken. En that's it. That's flipping it. We moeten dus er ook voor zorgen. Dus dat er... Ja, ik weet niet precies hoe dat werkt, maar dat er genoeg licht is, neem ik aan. Die zombie pigmen spawnen ook bij een bepaald soort lichtlevel, denk ik. Dus daar moeten we ook rekening mee houden dat we niet overal vuur, neem ik aan, neerleggen. Kijk, ik kan dit eigenlijk ook helemaal dichtmaken. Misschien is dat wel het beste. Oh shit, nee, deze kant moet ik het ook nog doen. Ik heb het leuk allemaal aan 1 kant wel, maar de andere kant moet ook, want... Dat is eigenlijk de belangrijkste, want daar kom je meteen uit. En als je naar voren loopt, val je meteen van de netherwereld af. Heb je ook geen zin in? Oh. Het is niet makkelijk als er ineens random lava komt. Dat is naar. Dat is heel erg naar. Zo, dit maken we even vol. En deze kant hier ook. Kijk, het gaat er wel heel raar uit uiteindelijk zien. Maar dat maakt in principe niet uit. Nether is toch al niet mooi. Dus waarom zou je het mooi maken? Oké, als je het echt super vet kan maken, een netherwereld, dan is dat echt super bruut. Maar ik heb eigenlijk nog nooit... Mijn stem sloeg daarover. Maar ik heb eigenlijk nog nooit een hele vette netherwereld gezien. Waar mensen echt gewoon globaal met, nou wat zullen we zeggen, 20 mensen gewoon de hele nether aan het verbouwen zijn om het veilig te maken en om het mooi te maken en dergelijke. Dat heb ik eigenlijk nog nooit gezien. En ik speel al ontiegelijk lang Minecraft, jongens. Dus dat is misschien wel een leuke klusje en een leuk project voor mensen misschien die een map aan het maken zijn. Maak een vette, maar dan heb ik niet over maak 1 kasteel in de nether. Dan heb ik het echt over maak de hele nether mooi. Als je dit dan ziet, dat dit gewoon een hele grote fortress is met allemaal muren omheen. Alles is egaal, met liften. Omdat er natuurlijk allemaal... je hebt allemaal layers in de nether natuurlijk. Hey, dit is bijvoorbeeld de normale layer, want ik ben net uit mijn netherportal gekomen. Dan daar beneden is weer een layer. En hierboven, kijk, daar zie je dus nog een layer. Je hebt allemaal lagen, heb je in de nether. En het zal super vet zijn als je bijvoorbeeld een wereld start met een paar vrienden. Dat iedereen een layer moet kiezen, dus een laag moet kiezen bij de nether. En daar moet hij gewoon gaan bouwen. Dat lijkt me op zich best wel heel erg vet. Een vet project.
Zo, kijk, nu hebben we hier in ieder geval een mooi vierkantje. Het ziet er niet echt mooi uit, maar dat maakt niet uit. Want als je zo ziet, dan denk je echt van, what the fuck? Maar dat doet er niet aan toe. Het belangrijkste is, en dat, ik weet niet zeker of we dat hier dichtbij gaan maken, of juist ver weg. Het belangrijkste is dat we uiteindelijk heel veel pigments kunnen killen. En wellicht een gas farm hier kunnen gaan maken. Dat zou natuurlijk super, super, super vet zijn. En we gaan nog even terug, want iemand tijdens de livestream zei ook iets super vets. En dat wil ik nu even aan jullie laten zien, wat jullie... Ja, kijk, dit dacht ik dus al. Dit is een probleem. Kijk, nu spant er hier dus een random portal. En ik weet niet hoe ik dit kan fixen. Als jij hier een fix voor hebt, laat me het weten. Want ik heb dus die nether portal heb ik weggehaald. Voor één reden is dat hier geen nether portal meer spant. Maar het is... Ik span nog steeds hier. En ik weet niet of... Ik neem aan dat het een bug is. Want je hoort niet random zomaar terug te komen zonder portal. Dus dit is nogal heel erg vreemd. Ik ga niet alles weghakken. Maakt niet uit. Maar het is nogal heel erg vreemd dat we dan hier uitkomen. Dus als jullie daar ook een fix voor hebben. Je weet hoe je dit moet oplossen. Laat het even weten in de reacties hier beneden. Ik heb misschien één idee. En dat is de nether deleten. Dus de nether helemaal opnieuw downloaden. Gewoon het mapje weghalen. Zodat wij een verse nieuwe... Ja, nether hebben. Maar ik weet niet zeker of dat een goede oplossing is. Misschien is er wel een veel makkelijker oplossing voor. Ah, ik weet het niet. Ik weet het serieus niet. Maar, jongens. Maar. Iemand kwam met een geniaal idee. En het gaat heel veel werk in. Maar misschien is het wel vet om tijdens de livestream te doen. Kijk, dit is dus de begane grot. Als je dit zo ziet. Als je dit de eerste keer ziet, dan denk je echt van... Oké, Sam, dit is de grond. Hier begin je. Hier kom je aan. Zo, woep. Maar hoe vet zal het zijn als wij... ongeveer voor dat niveau. Dat we dat ook allemaal dichtmaken. Net als hier. En dat we een tweede laag hebben. En zo gaan we helemaal naar boven werken. Zodat je een soort van een lift hebt. Of een flat eerder. Dat je een flat gevoel krijgt. Dus dat we dit... Hier zo. Dit gaan we allemaal weghalen. Hier gaan we ook allemaal cobblestone neergooien. En dan kunnen we ook een beetje in de muren bouwen. En dan kunnen we zo ook verder. We kunnen misschien echt iets vets ermee maken. Laat het even weten in de reacties of jullie dat gruwelijk vinden. Ik ben heel erg benieuwd. Want mij lijkt dat wel een heel vet project. Want dan heb ik twee projecten. Kun ik, de technische dingen kan ik op de video doen. Gewoon op YouTube. En dan kan ik bijvoorbeeld zo'n project. Als jullie al die laag willen. Kan ik dat gewoon tijdens de livestream doen. Want dat is best wel heel makkelijk. En wat ik dan wil gaan maken. Is, lijkt mij vet, een verzamelde... farm. Een automatisch gezamenlijke farm. Dus dan klik ik gewoon op één knoppie. Stroomt al het water door al mijn farms. Allemaal door één pijp heen. En dan kan ik... Dan komt het allemaal voor hier. Dus dan heb je alle soorten... alle soorten farmable items. Dus dan heb ik het over carrots. Heb ik het over wheat. Heb ik het over potatoes. Echt alles. Dan komt dat allemaal bijeen samen. En dan kan je het meteen allemaal koken of gaan gebruiken. Dat lijkt mij wel vet. Het klinkt misschien een beetje vaag allemaal. Maar laat het weten. Want dan kan ik dat allemaal op verschillende lagen doen. Dan kan ik bijvoorbeeld op laag 1 kan ik carrots, laag 2 potatoes, enzovoort, enzovoort. Lijkt mij heel erg vet. Ik heb gewoon heel veel ideeën nodig. Want we zijn nog lang niet klaar met hardcore. Bedankt voor het kijken, jongens. Ik check jullie lekker de volgende keer weer. Bij een gloednieuwe aflevering van hardcore. Later!